Ik ben Daan van Brusselen, kinderarts, en ik doe onderzoek naar de effecten van luchtvervuiling op kinderen. Een van de redenen waarom kinderen nog meer kunnen blootgesteld worden aan luchtvervuiling dan volwassenen, is het feit dat ze zich op een lager niveau bevinden. Ze zijn gewoon minder groot en ze wandelen of bevinden zich in een buggy net op het niveau van de uitlaatpijpen van auto's. Dus de vervuiling, luchtvervuiling, typisch ook roet, black carbon, blijft wat meer op dat niveau hangen. Wat nog belangrijk is het feit dat ze sneller ademen en daardoor vaak ook meer luchtverontreinigingsdeeltjes binnennemen dan een volwassene. We weten dat er al effecten zijn heel vroeg in het leven. Zo weten we dat kinderen in de baarmoeder al worden blootgesteld aan verschillende vormen van luchtvervuiling. En vooral van fijn stof is er daar geweten dat kinderen die daaraan worden blootgesteld prenataal, geboren worden met een lager geboortegewicht, ze gaan ook vaker prematuur zijn met alle gevolgen van dien. Als we het hebben over chronische effecten, dan weten we bijvoorbeeld dat de longfunctieontwikkeling bij kinderen die blootgesteld zijn aan NO2, en NO2 dat is heel typisch iets verkeersgerelateerd, dat die minder goed is dan bij kinderen die daar niet aan blootgesteld zijn. We weten ook dat een verbetering van de luchtkwaliteit, en dan heel specifiek van die NO2, er ook voor kan zorgen dat die longfunctieontwikkeling die wat minder goed was, terug wat beter wordt. Dan zijn er ook acute effecten. Acute effecten, dan spreken we bijvoorbeeld over ozonconcentraties die typisch stijgen in de zomer, maar ook weer vooral als er veel verkeersgerelateerde luchtvervuiling is, dat er dan meer kindjes met astma of piepende ademhaling worden gezien op de spoedgevallen en bij huisartsen. Heel veel ouders zullen herkennen dat ze regelmatig een pufje met Ventolin moeten gebruiken als hun kindjes piepen op de longen. En dat is iets waar we de laatste jaren ook steeds meer vragen over krijgen. Zeker in het stadscentrum van ja, mijn kind piept toch wel regelmatig op de longen. Is dat iets wat te maken heeft met luchtvervuiling of wat dat daardoor kan verergerd worden? En dan moeten we daar zeker bevestigend op antwoorden.